Let's get up on our feet and let's welcome Pastor Sebastiaan. Laten we opstaan, laten we een applaus geven. All right. So good to see you all. Zo goed om jullie te zien. You may be seated. Thank you very much. Plaatsnemen. Heel erg bedankt. It's an honor to lead all of you. Het is een eer om jullie allemaal te mogen leiden. If you're part of Thousand Hills. Als je deel uitmaakt van Thousand Hills. It's an honor to minister to you if you're here as a guest. Het is een eer om je te bedienen ook als je hier als gast bent. It's an honor to work with you if you're a pastor from another church. Het is een eer om met je samen te werken als je voorganger bent van een andere kerk. I have a great vision and desire to see God do amazing things in our midst. Ik heb echt een grote visie en verlangen om Gods geweldige dingen te zien doen. Hier And I've just been blown away these past days of what God has done already. Echt overrompeld met wat voor dingen God al heeft gedaan hier. I mean, the CD launch yesterday, how awesome was that? En de CD-release van gisteren, hoe geweldig is dat? And just so many, like what Pastor Joshua also said, the changed lives that we've seen. Er waren zoveel levensveranderingen die we hebben gezien. And by the way, if God has really, done something new in your life. En als God iets nieuw gedaan heeft in jouw leven. And you have never made the decision to be baptized in water. En je hebt nog nooit de beslissing gemaakt om in water gedoopt te worden. Actually, tomorrow we'll have a baptism service. En we hebben morgen een doopdienst. It's going to be great. In both of our locations, actually. Allebei onze locaties eigenlijk. So you can still be part of that. Dus daar kun je nog steeds van deel if you want uitmaken. to. And how awesome it is to be baptized in Conference Weekend 2018. I mean, you'll ever remember om in Conference Weekend gedoopt te worden. So it's a no-brainer. You should do it, Ja, je moet het gewoon doen. Ja. Really. And if you want to take that step, Pastor Joshua is the person to talk to. Als je die stap wil nemen, is Pastor Joshua de persoon waarmee je moet praten. Because I believe it will help you really get started with the big life that God has for Ik you. geloof echt dat je doet beginnen met het grote leven dat God voor jou heeft. I believe God is calling each and every one of us to live big lives. Ik geloof dat God iedereen van ons roept om grote levens te leiden. I don't think He's called us to live like an ordinary life. Ik geloof niet dat je gewoon zomaar een normaal gemiddeld leven volgt. Just going through the motions. Om gewoon maar te bewegen. Wake up 6 o'clock. Om 6 uur wakker te worden. Yeah, it's early, but you got to do your devotionals, right? Maar je moet je overdenken doen, hè. And then 7 o'clock have breakfast. En dan om 10 uur ontbijt. You got to take that hour, right? Moet je even een paar uur vernemen. And then 8 o'clock you step in your car. En om 8 uur dan stap je in je auto. You go to work. Ga je naar je werk. Get home again. Kom je weer terug at 6 o'clock, whatever. Om 6 uur. Fight with your spouse, whatever, or your kids. Maak je ruzie met je echtgenoot of iets. No, you don't. You shouldn't. No, you really shouldn't go there. And then you spend a little bit of time on the couch and you go to bed. En dan breng je wat tijd door op de bank. En dan repeat. En dan ga je het opnieuw doen. And repeat. En nog een keer. And repeat. En nog een keer. And repeat. En opnieuw en opnieuw. Now, there's nothing wrong with living a life like that. Maar er is niks verkeerd om zo'n leven te leiden. However, we gotta inject purpose in every day. Je moet alleen een doel hebben daarin. I truly believe that as God's people. Ik geloof echt als Gods volk. As Christ followers. Als we volgers van Jezus. That we're called to be leaders. Omdat we geroepen zijn om leiders te zijn. Because leadership is influence, John Maxwell says. Omdat leiderschap invloed is, zegt John Maxwell. And you cannot live your life as a Christ follower without making influence. En je kan niet een leven leiden als een volger van Jezus zonder invloed te hebben. We let the light of Christ shine wherever we go. Je moet het leven van Christus laten schijnen waar je ook naartoe gaat. We're salt, we're light. We zijn het zout en het licht. In our workplaces, in school. Op ons werk, maar ook op school. In the neighborhoods. In de wijken hier. Wherever else we go. Waar we ook naartoe gaan. We're called to make a difference. We zijn geroepen om een verschil te maken. So I want to talk to you today for a few moments. Dus ik wil het jou vandaag hebben. About really making a difference. About living a big life. Over echt een groot leven leiden. Een leven met een doel. And you know what? When we go through hard times in our lives. Als we door moeilijke tijden gaan in het leven. That's when the real you often comes out. Dan komt de echte jij naar voren. Because when you're under pressure, the good stuff that is in you, or the bad stuff that is in you will come out. Want als je onder druk staat, komen de goede dingen en de slechte dingen uit jou. And so my hope for all of us is that when we go through rough times. Dus mijn hoop voor jullie is als we door moeilijke tijden gaan. Or maybe when we go through severe trauma in our lives. Of misschien door een trauma. That what comes out is Jesus. Dus dat wat eruit komt, dat Jezus is. That we're still an example in the midst of our suffering. Dat we nog steeds een voorbeeld kunnen zijn in het midden van ons lijden. And I want to talk to you about a man in the Bible.
Ik wil met met de persoon uit de Bijbel praten. And his name is David. En zijn naam is David. I'm sure you've all heard of King David, right? Jullie hebben er vast over gehoord, koning David. But this was in the time before he was king. Maar dit was de tijd voordat hij koning was. At this moment, he was basically a refugee. En hij was eigenlijk een vluchteling. He was just constantly fleeing away from King Saul, who was king at that aan het moment. vluchten van koning Saul, die toen koning was. And in 1 Samuel chapter 30, En in 1 Samuel 13, if you have a Bible or a Bible app, make sure you go there at the als je een Bijbel moment. hebt, moet je dat even opzoeken. You see the story where he is under big pressure. Dan zie je het verhaal waar hij echt onder grote druk staat. Now, this moment, in spite of the difficulties that he was going through in his life, En dit moment, ondanks de moeilijkheden waardoor hij heen ging, he was actually a very successful warlord. was hij echt een hele succesvolle krijgsheer. He gained some amazing victories against some of the people who were against the people of God. Hij behaalde best wel grote overwinningen over van de mensen die tegen God And waren. he was pretty famous because of that. En daardoor was hij best wel beroemd. But then after this battle that he fought, Maar na die strijd die hij had, he went back home to this one place called Ziklag. ging hij terug naar de plek die Ziklag heette. And there he sees that his life basically just had fallen apart. En daar zag hij eigenlijk dat zijn hele leven uit elkaar viel. On one hand, his life was really successful. On the other hand, it was falling apart. Aan de ene kant was zijn leven heel succesvol, aan de andere kant viel zijn leven uiteen. And I don't know about you, I think we've all been through phases like that. En ik denk dat we allemaal in zulke fasen meemaken. One area of our life is going great. Het ene gebied van ons leven gaat goed. Another area of our life is just falling apart. En het andere gedeelte valt uiteen. Maybe we're successful in our workplace or in our business. Misschien zijn we succesvol in ons werk. We have a great salary. Met een geweldig salaris. Our company is making a profit. En ons bedrijf maakt veel omzet. But our home is falling apart at the same time. Maar ons thuis, onze familie valt uiteen. And that is exactly what was happening to David at this moment. En dat is precies wat bij David gebeurde op dit moment. A group of Amalekites. Een groep Amalekieten. These were enemies of the Jews. Dit waren de vijanden van de Joden. Yeah, they came while David was away doing his thing, just having all these battles. Toen David naar huis ging om zijn ding te doen, om die strijd aan te gaan, They went to their city, gingen zij naar hun stad and raided it. en ze hebben het helemaal overvallen. Burned it with fire. Ze hebben het platgebrand. Took away all the women and children. En alle vrouwen en kinderen meegenomen. And there David arrives with 600 men, sees his city. En daar komt David met 600 man om deze stad weer over And he's te in nemen. deep despair. En hij is zeer benauwd daardoor. Now the Amalekites, they were a symbol of evil. En die Amalekieten waren een symbool van kwaad. I don't have time this morning to explain why they were a symbol of evil. Ik heb niet de tijd om te vertellen waarom ze een symbool van kwaad waren. But they were some of the most evil and immoral people that you could imagine. Maar er waren een van de meest kwade en slechte, immorele mensen die je kon voorstellen. And it was a horrible situation to know that these guys had raided this town. En dat is echt een verschrikkelijk verhaal om te horen dat zij die stad overvallen hadden. And when you go to 1 Samuel chapter 30 verse 4, Als je naar 1 Samuel 13 gaat, vers it 4, kind of paints the picture of what's going on here. dan schetst God een plaatje wat hier eigenlijk gebeurt. It says here, then David and the people who were with him lifted their voices and they wept until there was no strength in them to weep. Now David's 2 wives had been taken captive. Toen begonnen David en het volk dat bij hem was luid te huilen totdat er geen kracht meer in hen was om te huilen. En Davids beide vrouwen waren ook als gevangenen meegevoerd. You can imagine how devastated David must have been. Kan je je voorstellen hoe verschrikkelijk hij zich gevoeld moet hebben? I mean, his possessions have been taken away. Zijn bezittingen waren meegenomen. And even more important, his wives have been taken away. And I don't want to say that this is a good thing that you have multiple wives. Zijn vrouwen waren meegenomen. Ik zeg niet dat het een goed iets is dat je meerdere vrouwen hebt. I think one is enough. Ik denk 1 is genoeg. But David had multiple wives. Maar David had meerdere vrouwen. And he didn't know what would have happened with his family. En hij wist niet wat er zou gebeuren met zijn familie. And he wasn't the only one who was wondering what had happened with his family. En hij was niet de enige die zich daar wat over afvroeg. His men that were with him, they were as concerned as he was. De mensen die met hem waren maakten zich net zoveel zorgen als hij. Were their wives and children sold off as slaves? En zijn vrouwen misschien en kinderen zouden misschien verkocht zijn als slaven. Maybe the women and the girls had been raped. Misschien waren ze verkracht. Maybe they were killed somewhere along the way. Misschien waren ze vermoord ergens. So David personally suffered here. Dus David had echt een persoonlijk lijden hier. And they were weeping and weeping and weeping until there was no more strength left En in ze them. bleven maar huilen en huilen tot er geen kracht meer in hen was. So there you have this situation, all the sadness. Dus hier hebben we de situatie, alle treurigheid. Everybody's wailing and wailing. En iedereen is maar aan het rouwen. I mean, just think of the saddest moment in your life. Denk eens aan het meest teleurstellende moment in jouw leven. Just crying your heart out. Dat je alleen maar aan het huilen bent om Maybe je you're hart over uit te huilen. over a loved one that is lost, Misschien over or een has geliefde died. die verloren is of die
Or dood maybe, is. just your life falling apart. Of gewoon je leven dat uiteenvalt. It's just everybody's so sad. Dan is gewoon iedereen zo verdrietig. And then suddenly, the atmosphere turns around. En dan op een gegeven moment gaat de atmosfeer verandert zich. And it wasn't a good thing. En dat was niet een goed iets. Verse 4 says this, moreover, David was greatly distressed because the people spoke of stoning him. For all the people were embittered, each one because of his sons and his daughters. But David strengthened himself in the Lord his God. David werd zeer benauwd, want het volk sprak erover hem te stenigen. De zielen van het hele volk waren namelijk verbitterd. Ieder over zijn zonen en over zijn dochters. David echter sterkte zich in de Heere zijn God. So you could imagine here the situation. So everybody's like weeping and weeping. Everybody's really sad and De devastated. situatie even voorstellen. Iedereen was aan het huilen en iedereen was heel verdrietig. You can see all these men, these tough guys, Al die stoere mannen with faces that were wet of tears, met gezichten die helemaal nat waren van de tranen. eyes red from the weeping. Dat ogen rood waren van het huilen. And then suddenly the atmosphere changed and everybody's eyes focused on David. En de atmosfeer verandert en alle ogen zijn gefixt op David. And they're like, man, you're the problem here. En ze zijn, jij bent het probleem hier. You're the one who brought this great calamity upon us. Jij bent degene die dit hele gebeuren op ons heeft gebracht. It's your fault. Het is jouw fout. But notice here how David doesn't shift the blame. Maar merk even op dat hij niet de schuld afschuift op iemand. He didn't complain, I understand your situation, I understand your pain. Hij zei niet van, ja, ik begrijp je verdriet en je pijn. But hey, I'm in the same boat as you are. Maar ik ben in hetzelfde bootje als jij. It's not my fault. Het is niet mijn fout. No, this man, David, he took responsibility as their leader. Nee, David, hij nam verantwoordelijkheid als hun leider. And I want to give you 7 life principles today. En ik wil je 7 levensprincipes meegeven. And this is the vandaag. first one. If you want to live a big life, En dit is het eerste als je een groot leven wil how leiden. many of you want to live a big life? Hoeveel willen jullie een groot leven leiden? Come on. Kom op. How many of the rest of you want to live a big En life? hoeveel van de rest van jullie willen een groot leven leiden? I hope you're here because you want to live a big life, Ik hoop dat je right? hier bent omdat je een groot leven wil leiden. So the first life principle, Dus het eerste levensprincipe. and you got to take notes here or take pictures or whatever because there's going to be 7. Foto's maken, want er zijn er 7. And 7 is a divine number. En 7 is een goddelijk nummer. So that means it's Aantal. going to be revival by the time I get to number 7. Dus het is belangrijk dat je ze allemaal opschrijft. But life principle number 1 is this. Maar het levensprincipe nummer 1 is dit. That you take the responsibility for the situation, even if it is not your fault. Je neemt verantwoordelijkheid voor de situatie, zelfs als het niet jouw fout is. And it wasn't easy on David, En het was ook niet makkelijk voor David. because the passage says that he was greatly distressed, Want hij zei dat hij zeer benauwd was. because the people wanted to stone him. Want de mensen wilden hem stenigen. And greatly distressed, if you look at the Hebrew behind that, En zeer benauwd, als je naar het Hebreeuws kijkt daarachter. it's kind of what Pastor Valerie just spoke about. Dat is ongeveer waar Pastor Valerie het net even over heeft You gehad. can hardly breathe. Je kan nauwelijks ademen. Thank God I never had that experience that she had. Ik dank God dat ik nooit zo'n ervaring als haar heb gehad. You can't breathe. You je can't gewoon niet breathe kan anymore. ademen. Greatly distressed. Zeer benauwd. And I will be greatly distressed En ik wil niet zeer benauwd zijn. if these 600 men that were with David, Maar ik zou wel zeer benauwd zijn als die 600 mensen bij David. and because these guys, they were up to no God good. They were like low lives. Maar deze mensen hadden niks goeds in hun gedachten. And they suddenly, instead of respecting and honoring their leader, they suddenly wanted to come against him. En in plaats van om hem te eren als leider, kwamen ze tegen hem. So there was like a lynch mob of people that wanted to kill him. Dus het is echt zo'n ruige menigte. Eigenlijk een menigte die iemand wil afmaken. I wouldn't be able to breathe if zou ik that niet would kunnen happen to me. Als dat mij overkwam. I would run. Ik zou wegrennen. I don't know about you, I would run. Ik weet niet wat jij zou doen, maar ik zou wegrennen. And the Bible describes these guys as being embittered. En de Bijbel omschrijft deze mensen als verbitterd. And the Hebrew word behind that is the word mara. En het Hebreeuwse woord daarachter is Mara. Okay, turn to the person next to you and say mara. Als je naar de persoon naast je kijkt, zeg even Mara. Mara. You know what that means? Weet je wat dat betekent? You just told that person next to you that they're rebellious. Je hebt net tegen die persoon naast je gezegd dat ze opstandelijk zijn. This was a serious case Dit was een serieus geval of mutiny van muiterij against their leader. tegen een leider. What's going on here? Wat gebeurt hier It's eigenlijk? a real bad Het situation. is echt een slechte situatie. But you know what? David had learned, knew where to turn in situations like this. Maar David had een nieuwe gedachte om hiermee om te gaan. He knew where he could find strength when he was going through a really rough situation in his Hij life. wist waar hij zijn kracht vandaan kon halen als hij op een moeilijke plek was in zijn leven. And the writer of this book says he strengthened himself in the Lord his God. En de schrijver van dit boek zegt hij sterkte zich in de Heer. Now let's pause de Heer there is zijn for a God. moment.
Laten we even op pauze zetten op He dit moment. strengthened himself in the Lord his God. Hij sterkte zich in de Heere zijn God. It doesn't say he strengthened himself in the Lord. That's it. Het zegt niet, hij sterkt zichzelf in de Heere en dat is het. It says he strengthened himself in the Lord his God. Hij zegt, hij sterkte zich in de Heere zijn God. I love how personal that is. Ik hou ervan hoe persoonlijk dat I is. love the fact that the Bible so clearly describes here that David had a personal relationship with his God, with his Savior. Dat de Bijbel zo duidelijk beschrijft dat David een persoonlijke relatie had met zijn redder, met zijn God. God is not some kind of distant ruler over the universe. God is niet een afstandelijke heerser over deze wereld. No, he's a personal God who wants to have a personal relationship with his people. Hij is een persoonlijke God die een persoonlijke relatie wil met zijn volk. And you might be here today En misschien ben jij hier vandaag, hearing us speak all these words about this personal God, dat je al deze woorden hoort over deze persoonlijke God, but you feel like God is a million miles away from you. maar je voelt alsof hij miljoenen kilometers ver weg is. It feels like you don't have that personal relationship Het with voelt dat je him. niet die persoonlijke relatie hebt met hem. But I can guarantee you today that he wants to have that personal Ik kan je relationship with you. garanderen vandaag dat hij die persoonlijke relatie met jou wilt. And all it takes, just like David, is to just go to God. En het enige wat je hoeft te doen is dat je naar God hoeft te gaan. Here I am, Lord. Hier ben ik, Heer. I don't feel like I'm in the right place in my relationship with you, but here I am. Ik voel niet dat ik op een goede plek ben in mijn relatie, maar hier ben ik. I want to have that relationship with you. Ik wil die relatie met u hebben. So David strengthened himself in the Lord, his God. Dus David sterkte zich in de Heere, zijn God. Now, here, are you up for a little more Hebrew here? Wil je nog iets meer Hebreeuws horen? Yeah, I'm so good in Hebrew, not really. Ja, ik ben heel goed in Hebreeuws. Nee, niet echt. But there's Maar- great tools online. Er zijn Praise God. goed gereedschap online. Prijs de Heer. The word for strengthened Het woord voor gesterkt is wa'yid hazek. is Wahid Hazek. I'm preaching here right now. Hij is aan het preken hier. Okay, let's repeat that. Wa'yid hazek. Laten we het opnieuw zeggen. Wahid Hazek. Wa'yid hazek. Wahid Hazek. He strengthened himself. Hij sterkte You know what zichzelf. that means? Weet je wat dat betekent? Is that he was made hard. Is dat hij hard gemaakt He is, was made stevig. tough. He was made solid. Dat hij echt ruim en stevig, sterk gemaakt And is. the Lord did that in his life too, so that he could do what needed to get done. En dat deed de Heer, zodat hij kon doen wat de Heer voor hem And voorbereidt. it's like training your abs. En dat is een beetje om je buikspieren te trainen. Now, how many of you are into martial arts like boxing Hoeveel van jullie hebben iets met gevechtsporten, or boksen? MMA or whatever? How many of you are into MMA. that stuff? Hoeveel zijn van jullie houden zich daarmee bezig? You gotta strengthen that core. Dan moet je core moet sterk zijn. You gotta make sure those abs are well trained. Dan moet je je buikspieren goed trainen. So I asked my translator right now Dus hij vroeg mij. to give a little bit of a demonstration of what it... Oh, je did it. Om een demonstratie te geven. All right, we'll do it. I'll suffer with him, okay? Let's do it. Let's do it. Yeah. Let's see. Okay, let's do it like this. Like we'll do it the CrossFit way, right? Alright, de CrossFit CrossFit manier. way. It's hard. I have a belt pack right here. It's hard, huh? Okay. Let's get up again, man. High five. High five. Come on. Yeah, that's better. That's better. All right. So that's what it says here. Oké, dat is wat het hier zegt. We're made hard. We're strengthened. We're toughened We up. zijn krachtig gemaakt. We worden een beetje versterkt. And you know that well-trained abs. En dat goed getrainde buikspieren. You know, a friend of mine who actually did martial arts. Een vriend van mij die echt MMA deed. He said to me, they can actually handle the weight of an elephant. Hij zei, ze kunnen eigenlijk het gewicht van een olifant dragen. Now, I'm still training to get there. Ik ben nog steeds aan het trainen om daar te komen. All right, just saying. Zeg het maar even. And you know, the same word, same Hebrew word, Hetzelfde Hebreeuwse woord is used by the prophet Ezekiel. is gebruikt in Ezekiel. And he had to confront rebellious Israel. En hij moest het opstandige Israël confronteren. And in Ezekiel 3, verse 9, it says that God made his forehead like a diamond, harder than flint. En Ezekiel 3 vers 9 zegt, uw voorhoofd zal ik maken als diamant, harder dan steen. And then God says about Ezekiel that he doesn't need to be afraid anymore of their faces. En dan zegt God dat Ezekiel niet bang hoeft te zijn voor hun gezichten. Now, I don't know about you, Ik weet niet hoe het met jou zit. but being a pastor is a hard job from time to time. Maar als voorganger heb je een zware taak. van tijd tot tijd. And when you have to make certain changes, En als je wat veranderingen moet doorgaan, make certain decisions, sommige beslissingen moet maken, sometimes you have faces in your mind of people who wouldn't agree with that dan decision. heb je soms gezichten in je gedachten die niet zullen instemmen just met die saying. verandering. Ik zeg het maar even. So, and that is exactly what Ezekiel was facing. En dat is precies waar Ezekiel mee worstelde. But God told Ezekiel that he didn't need to fear people
anymore. God vertelde Ezekiel dat hij niet meer bang hoeft te zijn voor mensen. Because he would strengthen him, Omdat hij hem zou sterken. harden his forehead. Om zijn voorhoofd hard te maken. And that is also how hard God made David. En dat is ook hoe hard God David maakte. And I don't know about you, but my head is pretty hard. En mijn hoofd is eigenlijk best wel hard. And we could actually, you want to try with me, Lars? Wil je het proberen? Actually, I was a youth leader, Ik was een jeugdleider. probably 22, 23 years old in my 22 church jaar in geleden. Diemen. In mijn kerk in Diemen. And I went on a, like in one of the fall breaks or whatever, Ik ging in de herfstvakantie of zo. with my pastor and his family. Met mijn voorganger en zijn familie. And one of the guys in my youth group, we went to Belgium. En een van mijn jongens uit mijn jeugdgroep ging naar België. Yeah, we went to Vielsalm. Ging naar Vienzan. Vielsalm. And there's like a, you know, whatever. Zeg maar wat. It's like a bungalow park, and so we have there's a pool there, like a Het is subtropical een pool. bungalowpark, dus met een zwembad daar. And so we're having fun in the pool, right? Dus we genieten ervan om in het zwembad te zijn. Accidentally, En per ongeluk, my friend Denny, mijn vriend Benny, Benny and myself, we bumped our heads against each other. Some grace hier. En wij stoten onze hoofden hier. And I didn't feel anything. En ik voelde helemaal niks. It's like, what was that? That was the only thing. That was me. And then Denny, Maar Danny, he suffered for about an hour hij had from the ongeveer pain een uur last van de of the pijn. hardness of my head. Van hoe hard mijn hoofd was. Poor guy. Arme jongen. Then he didn't want to be in the youth group anymore. En hij wilde toen niet meer in de jeugdgroep zijn. He was Helaas. just afraid. Hij was bang. You know what? In the presence of the Lord, In de aanwezigheid van de Heer the weak are made strong. worden de zwakken sterk gemaakt. When we come closer to God, we're toughened up Als we dichter bij God komen, worden we gesterkt. so that we can fulfill His mission. Omdat we zijn missie kunnen vervullen. And oftentimes as a pastor, when I have to get up and preach, En vaak als een voorganger, als ik moet preken, I'm often thinking, I'm not the one who should be up here to preach. dan denk ik altijd, ik ben niet degene die hier zou moeten staan om te preken. Let someone else do this. Laat iemand anders het doen. I'm too weak, I'm not smart enough. Ik ben te zwak, ik ben niet slim I genoeg. can't talk good enough. Ik kan niet goed genoeg praten. But you know what? Paul says this. Maar Paulus zegt dit. That's why I take pleasure in my weaknesses. Daarom kan ik zelfs over mijn zwakheden... daarom kan ik zelfs blij zijn over mijn zwakheden. And in the insults and hardships and En persecutions beledigingen, noodsituaties, vervolgingen. and troubles that I suffer for Christ. En moeilijkheden die ik ter wille van Christus moet verdragen. For when I'm weak, then I am. Want als ik strong. zwak ben, ben ik sterk. God's power is perfected in our weaknesses. Gods kracht is volmaakt in onze zwakte. And that takes me to life principle number 2. En dan neem me mee naar levensprincipe 2. When you are weak, when you feel weak, Wanneer je zwak bent, look up to God kijk naar God op. and He'll make you strong. En hij zal je sterk maken. He'll make you strong. Hij zal je sterk maken. And after David had strengthened himself in the Lord, En toen David zich gesterkt had in de Heer, we see in verses 7 and 8 that he goes back to the Lord zie je in vers 7 en 8 dat hij terug gaat naar de Heer. and he takes an ephod. En dat hij een Ephod. You can't translate it, it's a Hebrew word. Just testing. Ik kan het niet vertalen, het is een Hebreeuws woord. Thank you. I'm just picking on this guy, man. He does good, huh? Yes. Dankjewel. But an ephod is a priestly garment Een ephod is een soort priesteromslagdoek that you wear over your shoulders. die je over je schouder draagt. It's kind of like this. No, not Zoiets really. als dat, maar eigenlijk niet. And David used that ephod and went into the presence of the Lord. En dan gebruikte hij die doek om naar de Heer te gaan, in de aanwezigheid van de Heer te gaan. And because there was some kind of intimacy between God and David Want er was wat intimiteit tussen God en David, that other people in his day and age didn't have. die andere mensen in zijn tijd niet hadden. And you wonder why did David have that intimacy with the Lord? Why Weet did je he have waarom- that strong relationship with God? Weet je hoe hij zo'n intimiteit had met God en waarom hij zo'n sterke relatie had? You know what? Before David was anointed to become the next king, Voordat hij gezalfd was om koning te worden, before the prophet Samuel pulled out that big horn and poured oil over this young man, voordat de profeet Samuel die hoorn had gehad met die olie voor David, David was a shepherd boy. was David een herdersjongen. And he just walked through the fields En hij liep gewoon door de velden heen, with a couple of sheep. met een paar schapen. That was his life's mission, Dat was zijn levensmissie, to care the sheep, protected them. om voor die schapen te zorgen en ze te But beschermen. while he did that, Maar terwijl hij dat aan het doen was, because there was no human he could communicate with, omdat er geen mens was waarmee hij kon praten, the only thing he could do is he could say this, meh, meh. is het enige wat hij The little zou doen, sheep. een beetje blaren. But of course there was the Lord as well.
Maar het was natuurlijk de Heer. So while he was there guarding the sheep, Maar toen hij dus de schapen hoedde, he actually was working on his relationship with God. was hij eigenlijk aan zijn relatie met God aan het werken. You know, he was worshiping the Lord. That's where he learned to play instruments. Hij ging de Heer aanbidden en daar leerde hij om instrumenten te That's where he bespelen. learned to pray. Toen heeft hij geleerd om te bidden. That's where he found that intimacy with God. Daar heeft hij de intimiteit gevonden met God. Long before he became king. Lang geleden voordat hij koning And werd. a time of preparation, En een tijd van voorbereiding, when nobody knew his name, toen niemand zijn naam wist, allowed him to work on his most important relationship in life that he would ever have. dat zet hem in staat om aan zijn meest belangrijke relatie te werken. The relationship with his heavenly Father. De relatie met zijn hemelse vader. That's life principle number 3. Dat is levensprincipe nummer 3. Preparation in the secret places Voorbereiding in de geheime plekken. will give you a platform in the public Zal je places. een platform geven in de publieke plekken. Preparation in secret places will give you a platform in the public places. Voorbereiding in geheime plekken zal je een platform geven in publieke And that is a lesson we all need to learn. Dat is een les die we allemaal moeten leren. Too often we try to jump ahead and look for positions. Te vaak willen we vooruit gaan en naar posities But I love kijken. this story of this lady Maar ik hou ervan van dit verhaal over deze vrouw. who nobody knew her. Die niemand kende. And she was part of this church, En zij maakte deel uit van deze kerk. part of the youth there, Deel van de jeugd daar. and she was cleaning toilets En zij was toilet aan het schoonmaken. and working behind the scenes for years and Dus years. achter de schermen was ze aan het werken voor jaren en jaren. And somebody spotted preaching potential in this young lady. En iemand zag een prekend potentieel in deze vrouw. Gave her an opportunity to speak. En ze gaf haar een kans om te spreken. For a long time after she had been serving faithfully. Een lange tijd nadat ze trouw had gediend. And she became this world-renowned speaker En toen kwam ze deze wereldberoemde spreker. that preaches in all the kind of places that everybody wants to speak at. Die in al die plekken kon preken waar iedereen naartoe wilde preken. And she's an amazing prophet and En evangelist. zij is een geweldige profeet en evangelist. And I think some of you know her name, En ik denk dat sommigen van jullie haar kennen. Christine Kane. Dit is Christine Kane. And it's amazing to see what God has done in her life because she started out in those small En het places. is geweldig om te zien wat God in haar leven heeft gedaan, omdat ze op die kleine plek is begonnen. She didn't care about the platform. Het maakte niet uit dat platform. She just cared about serving God Ze bekommerde zich alleen maar over God. and serving her leaders. En om haar leiders te dienen. And she prepared herself for the big platform that En way. zij heeft zichzelf voorbereid voor het platform. You know what? If we cut short the time of preparation, Als we een inhaal... Can you repeat? als we de weg naar de voorbereiding afsnijden van voor. That's easy. Whatever. The devil will tempt us. Dan zal de duivel ons verleiden. And he will draw us away from the relationship we have with God and will hij try zal to ons- put us back into our old life Hij zal ons weghouden van de relatie met God en ons terugstoppen in ons oude leven. with our sin and our brokenness. Met onze zondigheid en onze gebrokenheid. You know, if we want to grow wide branches, Als we wijde takken willen how many of you groeien. want to grow wide Of we willen branches? wijde takken groeien. We need to focus on growing deep roots. Dan moeten we eerst focussen op diepe wortelen groeien. And David actually, in his life, he messed up big time. En in zijn leven had David het echt wel verpest. But every time he knew he could go back to the Lord, Maar elke keer wist hij dat hij terug kon gaan naar de Heer. in spite of his sins, Ondanks zijn zonde. because he knew God intimately. Omdat hij God intiem kende. And the story continues. En het verhaal gaat verder. David inquired of the Lord, saying, "Shall I pursue this band? Shall I overtake them?" Toen raadpleegde David de Heer en hij zei, zal ik deze bende achtervolgen? Zal ik ze inhalen? So while David was experiencing the pain of his family and his possessions that they were lost, Dus terwijl David de pijn van zijn bezittingen en van zijn vrouwen ervaarde, he knew that he could turn to God. wist hij dat hij naar God kon keren. And when we have a relationship with God, when Jesus is our Lord, Als we een relatie hebben met God, als Jezus onze Heer is, we can draw near to God directly. dan kunnen we tot God direct naderen. You know, James says that when we draw near to God, he will draw near to us. Jacobus zegt, als we tot God naderen, dan nadert hij tot ons. And after strengthening himself in the Lord, En toen hij zich sterkte in de Heer, he inquired of the Lord for strategy. vroeg hij de Heer om raad voor een strategie. And too often we're looking for solutions in all the wrong places. En te vaak kijken we naar oplossingen in de verkeerde plekken. You know, we look for self-help books. We kijken naar doe-het-zelf boeken. Nee, self-help. Gewoon om jezelf te helpen. Yeah. So last time I told you the story. It's actually not a true story. You know, that's the thing as a preacher. Is often you tell stories that are not true. En ik vertel vaak verhalen die niet that's waar not zijn. Nee.
And I went to the bookstore. En ik ging naar de boekwinkel. And I said, I asked the employee there, En ik vroeg degene die daar werkte. where's the self-help section? Waar is de zelfhulp sectie? So he told me, Dus hij vertelde mij. if I would tell you, it kind of defeats the point. Als ik het jou vertel, dan is het eigenlijk al een punt. So I didn't find the self-help section. Dus ik heb het niet gevonden. I ended up finding a Bible though, that was good. Ik heb wel een Bijbel gevonden, dat is al goed. And this is not a true story. Maar Okay, het is the rest of geen the echt stories are true. Sorry, het is niet waar. And oftentimes, besides going for self-help books, En vaak door niet naar zelfhulpboeken te gaan, we go to other people. gaan we naar andere mensen. And oftentimes we go to the people that don't have their act together. En vaak gaan we naar de mensen die niet hun hele zootje bij elkaar And hebben. they actually make more damage, causes more damage than we would hope for. Die eigenlijk meer beschadigen dan wij op hoopten. If we're really desperate, we may even go for new age solutions En like misschien gaan we wel naar New Age oplossingen. like tarot cards or horoscopes, those kind of Dus things. horoscopen en dat soort dingen. Don't wreck your life with getting the wrong advice. Ga niet naar het verkeerde advies. The one place we need to go to is God himself. Waar we naartoe moeten gaan is God zelf. Inquire the Lord of strategy, just like David. Vraag hem om raad voor strategie zoals David. God, what do you want me to do in this situation? God, wat wil je dat ik doe in deze situatie? You know, prayer is our first response. It's not our last resort. Gebed is onze eerste respons, niet het laatste redmiddel. And then don't be surprised that God will actually give you an answer. En wees er niet verbaasd dat God je een antwoord zal geven. He said to David, pursue, for you will surely overtake them. Hij zei tegen David, achtervolg ze, want je zult ze zeker inhalen en bevrijden. You will surely rescue all. Je zult ze zeker bevrijden. God promised a breakthrough. God belooft een doorbraak. Now, whatever situation you're facing today, In welke situatie je ook meemaakt. ask the Lord for strategy. Inquire of him. Vraag de Heer om raad. Vraag hem voor een strategie. Because his promise to you is breakthrough. Want zijn belofte voor jou is doorbraak. I truly believe that God still speaks today. Ik geloof echt nog steeds dat God vandaag nog spreekt. Through his word, through dreams and visions. Door zijn woord, door dromen en visioenen. Through impressions he may give you. Door dingen die hij in je gedachten stopt. Even through the pastor sometimes. Zelfs door de voorganger soms. Through other people. Door andere mensen. When you inquire of him, I believe he will give you an answer. Als jij hem om raad vraagt, dan geloof ik dat hij jou een antwoord zal He geven. will give you wisdom. Hij zal jou wijsheid He geven. will give you the strategy that you need. Hij zal jou de strategie geven die So je here's nodig hebt. life principle number 4. Dus hier is mijn levensprincipe nummer 4. When you feel stuck in life, Wanneer het voelt alsof je vastzit in het the leven. first place to look for direction De eerste plek om richting te zoeken is with God himself. is bij God. Story continues. Het verhaal gaat verder. David went. David ging erop uit. He and 600 men who were with him. Hij en 600 mensen die met hem gingen. You know, this is so interesting what's going on here. Dit is zo opmerkelijk wat hier aan de hand is. Just remember what happened. Dus herinner even wat er is gebeurd. They were weeping, Ze waren aan het huilen. they were sad, Ze waren verdrietig. they were devastated. Ze waren helemaal verschrikkelijk in Then staat. the atmosphere changed. En die atmosfeer veranderde toen. And they speak of stoning him. They wanted to kill En dan him. wilden ze hem vermoorden, wilden ze hem stenigen. And now suddenly David is able to take charge again. En nu opeens heeft David weer de leiding. All the 600 men, instead of being rebellious against him and a serious case of mutiny, they wanna be with him. Al die 600 mensen die opstandig waren en muiterij pleegden, die waren opeens nu met hem. What happened here in these couple of Wat moments? gebeurde hier in deze paar momenten? Could it be that the time that David spent in God's presence Kon het zijn dat de tijd die David doorbracht in Gods aanwezigheid was the one thing that made the difference in his was situation? hetgene wat het verschil maakte in zijn situatie? I believe he came up with a new anointing, Ik geloof dat hij terugkwam met een nieuwe zalving. with a new passion, Met een nieuwe passie. with a new authority. Met een nieuwe autoriteit. And he was able to pull everyone together. En hij was in staat om iedereen bij elkaar te And it's brengen. amazing to see how he didn't waver. En dit is geweldig om te zien hoe hij niet wankelde. He wasn't afraid of the faces anymore of these rebellious men. Hij was niet bang voor de gezichten van deze Because opstandige mensen. David feared God more than he feared men. Want David vreesde God meer dan hij die mensen And that was the vreesde. very thing that made David En successful. dat was hetgene wat David succesvol Now, what maakte. does it mean to fear God? Wat betekent het om God te vrezen? It doesn't mean that you're afraid of God. Het betekent niet dat je bang bent voor God. Het But it means that you have a deep respect and a deep awe for the Lord. You honor the Lord. betekent dat je een diep respect, een diep ontzag hebt voor de Heer. Je eert hem. And when you're in this place in your relationship with God, you don't have to be afraid of people En in anymore. deze plek, in onze relatie met God, hoef je niet bang te zijn voor
And you mensen. know, that's where most churches are stuck. Dat is waar de meeste kerken vastzitten. That is where most businesses are stuck. Dat is waar de meeste bedrijven vastzitten. That is how we get stuck in life. Dat is hoe wij vastzitten in ons leven. Because the leadership of a church or of a business or in our own lives, Want het leiderschap in de kerk, in een bedrijf en in ons eigen leven. we're so afraid of the people that we're leading. Zijn we zo bang voor de mensen die we leiden. We're so afraid that they might get offended. We zijn zo bang dat ze zich gekwetst voelen. Afraid that they might walk away. Misschien bang dat ze weg zullen lopen. I can tell you this, you need to put God first. Ik kan je dit vertellen, je moet God op nummer 1 zetten. Honor God above all else and people will follow when you take the lead. Eer God boven alles en mensen zullen je volgen als jij de leiding neemt. So when you honor God Dus als je God eert, above all else, boven al het andere, people will follow you when you take the lead. dan zullen mensen je volgen als jij de leiding neemt. That's principle number 5. Dat is mijn principe nummer 5. If you want to live a big life. Als je een groot leven wilt leven. Time spent in God's presence will make you a magnetic person. Tijd doorgebracht in Gods aanwezigheid zal je een magnetisch persoon maken. Time spent in the Lord's presence will make you an effective person. Tijd doorgebracht in Gods aanwezigheid zal je een effectief persoon maken. Time spent in His presence will make you a successful person. Tijd doorgebracht in zijn aanwezigheid zal je een succesvol persoon maken. So David had a hard head, Dus hij had een hard hoofd, David. but he also had a soft heart Maar hij had ook een zacht hart. towards God, Richting God, but also towards people. maar ook richting mensen. How many of you love candy that is hard on the outside and soft on the inside? Hoeveel van jullie houden van snoep dat Come on. hard is van de buitenkant, maar Come on, zacht van de tell the binnenkant? person next to you what's your favorite hard on the outside, soft on the inside candy. Vertel je buurman of buurvrouw wat je favoriete snoepje ervan is. All right? Mag niet gooien. How many of you love Mars bars? Hoeveel van jullie houden van Mars? You can buy them there. Yeah? Yeah. Ah! Some more. I'm not responsible. If it hits your head, I'm Je bent sorry. verantwoordelijk als het je Come hoofd on, raakt. Casey. All right, back there. Hier, daar. You guys are hungry. Jullie You zijn must have been hongerig. fasting for 21 days or something. De vaste tijd is voorbij. Hey, you want one? Oh, you want to throw? You want to throw some? You should. I'll throw. It feels good. You throw it Voelt back goed. here, man. What are you doing? Ah, the people daar need it too. All right, over there. Okay. I'm not responsible. Ik ben niet verantwoordelijk. Oh, sorry, that was painful. Sorry about that. I didn't have a A in gymnastics in high school. Ik had Sorry geen 10 about that. in gym. Hard on the outside, soft on the inside. Hard aan de buitenkant, zacht van binnen. That's what David was like. Dat was hoe David was. And that's what we all need to be like. Dat is waar we allemaal op moeten gaan lijken. You know, after David rallied his men together, Toen David zijn mannen bijeenbracht, he went after those gingen die mensen achterna. Amalekites. Die Amalekieten. 600 men were with him, but 200 were too tired. 600 mensen waren met hem, maar 200 waren te moe. They were just exhausted emotionally, Hij was zo physically. vermoeid, emotioneel en fysiek. And David allowed these 200 men to stay behind. En David stond er toe dat deze 200 mensen He bleven. was fine with it, and he would go up with 400 others. Dus dat is prima, dan gaan wij met 400 man verder. And that's life principle 6. En dat is levensprincipe 6. Always have a soft heart towards people. Altijd een zacht hart naar mensen toe. No matter if people let you down, Maakt niet uit of mensen je in de steek laten. even when they treat you badly, Ook al als ze je slecht behandelen. we have to keep a soft heart Dan towards moeten we een people. zacht hart houden naar die You know mensen. what? They might come along on the journey next time Misschien gaan ze de volgende keer wel mee op reis. met when you ons. treat them with a soft heart. Als je hen behandelt met een zacht hart. And I have a confession to you. En je moet iets beleiden. You know, I haven't always been good at this. Ik ben er niet altijd goed in geweest. There were times where I was so going through such a tough time as a leader. Er zijn tijden geweest dat ik in zo'n moeilijke tijd terecht kwam als leider. I felt exhausted, spiritually exhausted. Dat ik zo geestelijk zo vermoeid voelde. But I knew as a pastor I had to keep going. Maar ik wist als een voorganger moest ik door blijven gaan. But there were others around me who couldn't go along on the journey. Maar anderen om mij heen die konden er niet in mee. And I need to confess to you that I've not always been very nice to them. En ik moet beleiden dat ik niet altijd heel aardig tegen I hen ben haven't geweest. always had a soft heart towards them. Ik heb niet altijd een zacht hart naar hen gehad. And the Lord has been convicting me of that. En daar heeft de Heer van mij van overtuigd. From reading this passage, but all through the years. Van deze vers, maar ook door de hele So if jaar that's heen. what you experience, I'm sorry. Dat is wat jij misschien ervaart. Dus als jij dat ervaart, I want to have a soft heart towards you. ik wil een zacht hart richting jou.
even if you feel like you can't go that extra mile. Ook al voel je dat je niet die extra kilometer And of course, I'm hoping you'll go along on the journey next time. Ik hoop dat je meegaat met de reis volgende keer. But feel my heart in this. Maar voel mijn hart hierover. Thank you. Dankjewel. So David and his 400 men that Dus were David left, en 400 man die over waren. they chased after the Amalekites. Ze gingen de Amalekieten achterna. And lo and behold, En kijk eens aan. they gained the victory. Ze hadden de overwinning behaald. Just as the Lord has promised. Net zoals de Heer had beloofd. Verse 18 and 19. Vers 18 en 19. So David recovered all that the Amalekites had taken and rescued his 2 wives. But nothing of theirs was missing, whether small or great, sons or daughters, spoil or anything that they had taken for themselves. David brought it all back. Zo bevrijdde David alles wat de Amalekieten meegenomen hadden. Ook bevrijdde David zijn 2 vrouwen. Niemand van hen ontbrak, van de kleinste tot de grootste, tot de zonen en dochters. En niets van de buiten, ja, niets van alles wat zij voor zich meegenomen hadden. David bracht het allemaal terug. David gained the victory over the Amalekites and recovered all. David had de overwinning behaald van de Amalekieten en hij bracht alles terug. Even more than all. Hij herstelde meer dan alles. What God had promised, he fulfilled. Wat God beloofd had, was vervuld. Breakthrough was De theirs. doorbraak was van hen. Now, what are the things that have been stolen from you? En wat zijn de dingen die gestolen zijn van jou? What is the breakthrough that you need in your Wat is life? de doorbraak die je nodig hebt in je What is the leven? victory that you long for? Wat is de overwinning waar je voor verlangt? I'm here to tell you today that to take back what the enemy has stolen from Ik ben you. hier voor jou vandaag te vertellen dat je terug moet nemen, moet halen wat de duivel van jou heeft gestolen. Victory is yours in Jesus' De name. overwinning is van jou in Jezus' naam. Now, why was David able to take this victory? En waarom was David in staat om deze overwinning te behalen? Because he was willing to move when God spoke. Omdat hij bereid was om te bewegen wanneer God sprak. And that's my last principle for you Dat today. is mijn laatste principe voor jullie vandaag. When God speaks, Wanneer God spreekt, you move. beweeg jij. When God speaks, Wanneer God spreekt, you move. beweeg jij. Too often, En te vaak we ignore negeren wij what God says to wat us. God zegt tot ons. We try not to hear. We proberen het niet te horen. But you know what? There's this amazing adventure Maar er zit een geweldig avontuur waiting for you when you move when God speaks. dat op jou wacht wanneer jij beweegt als God spreekt. And this man David, he was able to turn disappointment and despair into victory En David was in staat om teleurstelling in overwinning om te keren. because he strengthened himself in the Lord, his God. Omdat hij zich sterkte in de Heer, zijn God. And that's my encouragement for you En dat is today. mijn bemoediging voor jou vandaag. Whatever discouragement you're facing in your life today, Welke teleurstelling jij ook in je ogen ziet vandaag. strengthen yourself in the Lord, your Sterk God. jezelf in de Heer, jouw God. Now, what is the disappointment you're facing Wat is de today? teleurstelling die je onder ogen moet zien Could vandaag? it be a relationship that has ended? Is de relatie die beëindigd is? Could it be the fact that you couldn't get into a school you wanted to get into? Is het feit dat je niet in een school toegelaten werd waar je naartoe Could it be wilde? the fact that your kids are not serving the Lord? Is het misschien het feit dat je kinderen niet de Heer dienen? Could it be that you're fired from your job? Misschien ben je ontslagen van je Maybe your baan. company went bankrupt. Misschien is jouw bedrijf failliet gegaan. Maybe in 2017 you received the bad doctor's report. Misschien in 2017 heb je een slecht doktersverslag gehad. I'm here to challenge you today to strengthen yourself in the Lord Ik daag je vandaag uit om je te sterken in de Heer. and then inquire of Him for strategy En hem om raad te vragen voor strategie. and then move. En dan bewegen. Seize the victory that God has for you in Jesus' name. Behaal de overwinning die Hij heeft voor jou in Jezus' naam. You know, I just want to pray for you. Ik wil gewoon voor jullie bidden. I don't know where you are in your life. Ik weet niet waar jullie zijn in jullie I leven. know the stories of some of you, Ik weet de verhalen van sommigen. but there are stories that I don't know. Maar er zijn verhalen die ik niet ken. And maybe we could all stand to our En feet at misschien this kunnen we allemaal op moment gaan staan op dit moment. and close our eyes and bow our heads. Onze ogen dicht en onze hoofden buigen. I want to invite the worship team up on the Ik wil platform het as well. aanbiddingsteam naar voren vragen. And we're going to sing a song in just a moment. We gaan een lied zingen in een moment. And the title of that song is My Anchor Holds. En de titel daarvan is My Anchor Holds. Mijn And, anker houdt vast. when we're going to sing that song in just a moment, En als we straks dat nummer gaan zingen, we need to make sure that we let our anchor, let our lives to be anchored in moeten we Jesus. ervoor zorgen dat ons leven geankerd is in Jezus. That we strengthen ourselves in Him. Dat als we onszelf sterken in Hem, That we're constantly attached to Him with our anchor. constant vastzitten aan Hem met ons anker. That He's our foundation of our Dat lives. Hij het fundament is van ons leven. But let me pray over you right Laten we now. voor jullie bidden. God, we thank you for David and the example that he gives to us. Vader, we danken voor David en zijn voorbeeld. We thank you, Lord, that a situation that could have ended his life, We danken je dat de situatie die zijn leven kon eindigen, that he turned it around dat hij het omkeerde. because he took leadership. Omdat hij leiderschap nam. Leadership over his own life,
Leiderschap in zijn eigen leven. And leadership over the people he was responsible for. En leiderschap over de mensen waar hij verantwoordelijk voor was. And Father, I just pray that whatever situation we're facing today in our lives, welke situatie we ook mee te maken hebben vandaag. God, whether we're in a storm right now, Ook al zitten we in een storm, whether we just came out of a storm, ook al komen we net uit de storm, or whether we're just getting ready to get into a storm, of dat we net klaar worden gemaakt om in een storm te I just gaan. pray, Lord, that we would anchor ourselves in Ik Jesus. bid dat we onszelf verankeren in Jezus. That we would always look up to Him. Dat we alleen maar naar Hem opkijken. That we would always strengthen ourselves in Him and inquire of Him for strategy for Dat our we alleen lives. maar ons sterken met Hem en Hem raadplegen. Because Jesus is the source. Want Jezus is de bron. The Lord is our God. De Heer is onze God. He's a personal God, Lord. Hij is een persoonlijke God. And I thank you that we can have that relationship with Him right now. En ik dank u dat we die persoonlijke relatie met Hem kunnen So hebben. God, touch our lives right now. Dus raak onze levens aan. Father, help us through that disappointment. Help ons door de teleurstelling heen. And help us to gain the victory in Jesus' mighty name. Help ons om de overwinning te behalen. And I in want to Jezus' naam. prophesy victory over your En ik life. wil now. overwinning profiteren. I want to over jullie prophesy levens. breakthrough over your life 2018. Doorbraak over jullie levens profiteren in 2018. 27th of January 2018 is going to be your day of breakthrough In for 27 for januari this is jouw year. jaar, zal 2018 worden. And I believe God is going to move in powerful ways beyond what you've ever expected En ik geloof dat God in krachtige wegen gaat bewegen. and Meer never dan wat je experienced in the verwacht. past. Wat je nog nooit ervaren hebt in het verleden. If your church is maybe at a lid or something, I pray right now, I prophesy right now that there will be breakthrough. Als jouw kerk op een vaste aanval zit, dan bid ik voor doorbraak. That lost sheep will be found. Dat verloren schapen gered worden, gevonden worden. That lives will be Dat changed. levens veranderd zullen worden. God, and if your business is going through a rough time, I prophesy breakthrough right now. Als je bedrijf door een moeilijke tijd gaat, dan profiteer ik doorbraak op dit I moment. pray for new customers. Ik bid voor nieuwe klanten. To just come out of the woodworks. Die gewoon ergens vandaan komen. Miracles are going to happen Wonderen gaan gebeuren. in your home, In jouw thuis. in your In family, jouw familie. in your workplace, In jouw werkplek. in your business, In jouw bedrijf. in your ministry. In jouw bediening. In Jesus' name I In pray. Jezus' naam.